Mandarin 4000 shots. Het bestaat uit 4 delen. We hebben de 4 delen over elkaar heen gelegd. Een klein beetje lont bloot gemaakt. Dan krijg je dit. En het ontsteekt elkaar. Hier ook weer zo'n koppelstukje. En een klein beetje een eindbom. En we leggen een mooie rode lood eruit. Is dat mooi?